Op het Baken in Haas is de staking het peteer van de dij. Het regeer had al onder vreed 460 miljoen euro vrijmaken voor het onderwijs. Maar dat is nevens de leraren net genoeg. Wat u vreed beloofd is, dat is prachtig, maar dat blijkt eenmalig te wezen. Ja, we willen net, we willen net dat de mensen dus voor gek zetten. Ze moeten dus wel serieus nemen. Nog niet zo heel lang geleden had de Onderwijsbond aangegeven dat er 1,4 miljard tekort is. Dan praat je niet over dat we dat als een verbetering zien, maar dat is wat we in het primair onderwijs tekort kwamen om gelijk te trekken. Dus maar een heel klein gedeelte in miljoenen krijgen we nu eenmalig een keertje misschien op een manier in het onderwijs. Dus nee, dit is niet genoeg. Ja, daar weer de staking nog aflast, door de tassissing van het Riek. Maar na Reboelje bij vakboen AOB gaat het dags weer terug. Bij het Holdersnest op de Harkema hebben ze eigenlijk geen moment twijfelen. Het probleem is nog net oplost. Zelfs de band snappen dat wel. Ja, ik vind het wel terecht, want we hebben heel veel jong een oording. Maar ik vind dat dit wel een van de dingen is waar ze mee niet met de jaar. Want er is echt gewoon een tekort aan leerkrachten. Maar ja, het zit wel dat je maar die een les krijgt. Ja, maar dat maakt me net zo heel veel uit. Ja, de band die begreep het wel. Ze zeiden net van, dit is iets wat misschien op dit moment helpt. Maar hoe zit het dan op 2 jaar, meester? Had het dan nog zin? Gaan we er dan aan wat doen? En we weten eigenlijk inmiddels wel dat het inderdaad zo is dat we voor korte termijn een oplossing hebben. Maar net voor de lange termijn structureel. En dat op die manier inderdaad misschien iets oors dan mat en alsnog staken mat om toch onze doelen die we hebben misschien inderdaad te behelpen. Voor de band dus een vrije dij, maar voor een soort heidende mem een probleem. Maar er moet oppasregelen worden en dan is die onduidelijkheid hoe wel of geen staking heel vervelend. Ja, ik vind dat een beetje moeilijk. Er is elke keer is er wel wat. Aan de ene kant snap ik het wel en aan de andere kant denk ik van ja, is het een keer klaar? Ik begrijp het heel goed. Ja, ik werk zelf, wat ik zei, in het onderwijs, dus ik merk het ook. Grote klassen, die drukte, ik snap het heel goed. En ik ben ook voor een actie, maar staken vind ik voor mij geen optie. Ze gaan hier in ieder geval staken, dus dat is nou bekend. Maar wij hebben het nou goed regelen. Er binnen 3 plakken in Nederland dat staakt wordt. De auto zien van de plakken dat de leraren waar die protesteren zullen voor betere werkomstandigheden.